welcome. This is Stier Energy Vibration Lezing voor de Stier mensen voor de month of September. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Bedankt voor de positive energy vibration. We gaan even kijken wat gebeurt voor de Stier mensen. Niet vergeten om te controleren de energy vibration voor je vrienden, vriendin en je gaat even zien wat gebeurt. Oké, voor jullie, de number 6 en de number 7 is the energy vibration. This month van september uit 4 weken. En in de maand van september komt alle moeilijkheden to the ban af. Je gaat even achterkomen dat iemand probeert wat tegen jou om te doen. Het kan een visgreep of scorpionnetje, maar je gaat daar best wel achter komen wie en wat, okay? Now, there is definitely an issue with a family leader. Now, it heeft mee te maken met a young person. It is and a ram leiden of a weeskar. Whatever the issue is, this is a family leader of a vrienden, of it kan iemand van het kan een family leider, het kan een vrienden, of het kan iemand van een past life. Nou, deze persoon moet je opzichten. Het komt op als een vriendin voor sommigen van jullie, of een vriend of een vriendin, maar wees voorzichtig met deze persoon. Deze persoon probeer je in je rok te, maar het gaat niet lukken omdat deze persoon of iets deceptief heeft gedaan, maar ze wordt uitgevonden, oké? Ze wordt uitgevonden. Dus je kan een vriendin of je kan iemand dat je crosspot with, probeer iets tegen jou om te doen, om iets te stelen, iets deceptief, maar ze wordt gepakt voor wat ze heeft gedaan. Dus maak hier geen zorgen over, vanwege dat deze persoon wordt gepakt voor wat ze heeft gedaan. Deze persoon probeer je echt in je rug te steugen, maar ze wordt gepakt. Deze persoon werkt in alignment met de visgreep, een scorpionnetje. Sommigen van jullie kennen, als je hebt een vriend, dat is een visgreep of scorpionnetje, die heeft iets samen met deze meid gedaan. En je gaat daar achter komen, oké? Je gaat daar echt achter komen. Now, er is heel veel informatie, heel veel tekstmessage, heel veel communicatie dat gaat binnenkomen voor jullie. En deze communicatie en informatie hebben mee te maken dat het brengt een deceptive situatie tot een eind. Het gaat echt een deceptive situatie tot een eind gaan brengen. Vanwege doordat iemand probeert je te laten vallen, maar het gaat even niet lukken, omdat heel veel informatie komt binnen en de informatie gaat even, so it says, je krijgt informatie dat iemand probeert wat tegen jou te doen, of iemand wat heeft iets tegen jou gedaan en zo, maar het laat je, de moeilijkheden in je leven weghalen, maar de probeer iets verkeerd te doen, maar ze wordt gepakt, oké? So it says, ze proberen iets verkeerd te doen, maar ze worden echt gepakt hiervoor. Dus maak hier geen zorgen over. Omdat sommige van jullie realiseren of komen achter dat iemand heeft iets van jou probeert te gebruiken, maar ze wordt gepakt omdat mensen gaan realiseren, nee, dat is niet een persoon. En die gaat ze direct gepakt en ze komen zwaar in de problemen en in de fout. En het kan dat ze krijgt een tijd een gevangenisstraf gaan krijgen. Ze gaat echt een gevangenisstraf gaan krijgen, oké? Dus is zoiets als de universe zit jij te helpen en divine intervention in een issue en een situatie. Nou, we gaan even kijken. De eerste week is een zeer positieve week. De eerste week is een aarde energy. Jij bent een aarde mens. En de eerste week heeft mee te maken met je materialistic benodigdheid. Alles wat je wil, onverwachte, krijg je om te horen dat je gaat best wel iets krijgen in de eerste week, oké? De tweede week is de water energy. En with the energy of a water energy, wat hier gebeurt en wat hier gebeurt is dat unexpected, onverwacht nieuws komt binnen. Iets gaat gebeuren waar het komt uit voor jou in een positive manier, oké?
Dan hebben wij de energie van innerlijke kracht, maar het heeft mee te maken met de Leo. Sommige van jullie onverwachte nieuws komt van een Leo en deze Leo gaat even iets aan jou vertellen wat jij had niet geweten. Iets dat speelt achter de rug, oké? Dan hebben wij een issue met de transformatie. En de transformatie is dat sommige van jullie hadden best wel moeilijke tijd gehad. En het is gecreëerd door een vis. Het is meer door een scorpionnetje. Dus de moeilijke tijd dat is in je leven is gebracht, is door een scorpionnetje. En deze scorpionnetje heb je in je rug gedraaid. Maar hij wordt gepakt. Hij wordt gepakt. Omdat er is zoiets als een investe en onderzoek worden naar deze persoon. Dan hebben wij de energie. En de energie heeft mee te maken unexpected news, goed nieuws. De 9 van Bochel, je wenste en je droom gaat in vervullen. Je wenste en droom gaat echt in vervullen en dit is goed. En de tweede week gaat in de derde week. Je krijgt nieuws of mensen willen samen met jou op gaan treden. Samen met jou gaan werken. Netwerken, positive energy, positive situatie. Goed positieve informatie komt naar jou naartoe en de positive alignment van energy. Hier ga je uitvinden in de derde week gaat in de vierde week dat daar is een issue waar iemand probeert je echt in de rug te steuken, maar je gaat snel daar aankomen en snel daar pakken. Je wensen en je droom komen in vervullen, maar daar is heel veel mensen dat zitten teken te werken en het heeft mee te maken met een scorpion of een crave persoon. Deze persoon is een jong persoon tussen de leeftijd van 18 en 45. Je krijgt hulp en je gaat echt hulp krijgen van een viskreef of scorpionnetje. Nou, je moet echt opletten met deze persoon, omdat deze persoon heeft twee gezichten. Oké, dus de persoon dat komt binnen is een jonge persoon. Deze persoon heeft twee gezichten, dus je moet echt hier opletten met deze persoon. Hier heb je een energie van een viskreef of scorpionnetje dat willen samen met je werken. Maar wees voorzichtig met deze persoon, omdat die heeft twee gezichten en die doet wat ze doet alleen omdat ze wil financial stability in balance komen, oké? Omdat deze persoon heeft echt twee gezichten en je moet er echt pas op. Is een viskreef of een scorpionnetje. Die heeft twee gezichten. Die doet wat ze doet omdat ze wil gewoon dat ze heeft een goed financial stability. Dus wees voorzichtig daarom, oké? Soms komen mensen en die proberen je te helpen en die wil samen met je gaan werken. Maar daar is altijd een achterliggende gedachte en gedragen met deze persoon. Deze persoon heeft twee gezichten. Deze viskreef of scorpionnetje heeft twee gezichten. Dus let daar best wel op, oké? Je hebt de energie van de wel, de wissen wel. En dit is waar de energie komt op. Dus vraag je Engels en gids om even samen met jou om te werken om bepaalde situatie op tafel te brengen en informatie naar jou naartoe. Als je hebt een gevoel dat iemand is niet eerlijk en oprecht, moet je direct best wel afkappen. Afkappen direct. En dat is waar de energie speelt. Vanwege doordat mensen komen altijd met een andere gedachte. Die kan proberen even met jou willen samenwerken. Maar misschien zie je dat ze hebben iets goed en die wil ook een deel daarvan. Archangel Raziel is de engel van Atlantis is hier. En Archangel Raziel gaat even werken met je intuïtie. Dus whatever the issue is en whatever de situatie is, met je intuïtie, Archangel Raziel komt om even samen met jou je intuïtie even sterker te maken. Dus je gaat even luisteren naar jezelf en niet naar anderen. Oké? Dus je vraagt deze Atlantian engel op te komen en vraagt ze om je intuïtie even sterker te maken. Dus je weet wie is echt en wie is niet echt. Vraag ze gewoon dat om jou laten te zien.
Dan hebben wij, dus jullie hebben 3 keer 7 gaat opkomen voor jullie. Dit is de tweede 7, dit is movement, dit is overkomen, moeilijkheden. Sommigen van jullie had best wel wat moeilijkheden en je gaat deze moeilijkheden overkomen in deze tijd. Whatever de issue is, de situatie wat is gespeeld, alles wat is gespeeld, de moeilijkheden en situatie komt tot een eind. Oké, je gaat even dingen even in een positive alignment van energies en je gaat even realiseren wat is gebeurd. Ik krijg een bericht dat iemand out daar, iemand probeert je informatie te gebruiken en ze wordt kapot. Ze wordt kapot. Of iemand probeert je informatie te, je document of iets te access en ze wordt kapot. Dus krijg een gevangenisstraf, oké? En dat is best wel goed. Dames en heren, je wil het niet weten hoeveel mensen wil andere mensen informatie. Dat is een soort van dingen dat speelt de laatste tijd. Je moet even goed met je informatie omgaan. Vanwege door daar zijn mensen dat proberen achter mensen informatie te komen om te gebruiken en stelen. De 7 van autumn is hier en het is een zeer positive energy. Wat de 7 van autumn heeft mee te maken is dat je moet wachten, plannen. Als je wil een nieuwe start kan maken, als je wil voor jezelf kan werken, heel goed plannen en heel goed alles op een rij kan zetten. En dan gaat het voor jou gelukt. Niet vergeten, ga eens even kijken wie is de visgreep of scorpionnetje in je leven, crosswatch. Ga eens even kijken wie is... wie zit je teken te spelen? Ga eens even kijken wie is de ramleier en de boodschapperpersoon. Dus crosswatch om te zien wie is degene. Dus je weet op tijd voor de persoon heeft het gedaan. Het maakt niet uit wie het is. Als je komt achter dat iemand zit je informatie te gebruiken, moet je inschakelen. De overheid of de politie inschakelen direct. Oké? Dames en heren, ik ga het je wensen een zeer fijne maand. Niet vergeten om te crosswatchen.